Vandaag zijn we bij Renske Jacobsen van Taarten van Rens en ze mag de keuken gebruiken van slagerij Tresunie. Renske maakt hele mooie taarten en andere lekkernijen. Dus ik ben wel benieuwd hoe ze dit allemaal maakt. Hoi, ik ben Renske Jacobsen van Taarten van Rens. Hoi Renske, heb je een opleiding gevolgd om taarten te bakken? Nee, ik heb daar geen opleiding voor gevolgd. Ik heb het eigenlijk maar zelf allemaal aangeleerd. Ik heb eerst de HAVO gedaan op het Swingcollege. Toen ben ik een jaartje naar de HZ gegaan in Vlissingen. En afgelopen jaar ben ik naar Hotel- en Toerismeschool Spermali gegaan in Brugge. Oké. Sinds wanneer ben je nou begonnen met Taarten van Rens? Een klein jaartje geleden ongeveer. Toen de corona begon en toen kwam ik thuis te zitten van school. En toen dacht ik, ik wil er graag iets bij doen en toen ben ik begonnen. Vind je het zo leuk om taarten te bakken? Ik vind het zeker leuk om taarten te bakken. Ik vind het vooral heel leuk dat ik lekker alles zelf kan regelen. En dat mensen altijd vrolijk zijn als ze aan de deur komen. En als bijvoorbeeld kindjes iets komen ophalen, dat ze super blij zijn als ze met hun taart weggaan. We zijn nu natuurlijk bij slagerij Tresunie, maar waar maak je nou normaal je taarten? Normaal dan maak ik mijn taarten gewoon thuis. En is je moeder altijd blij met jou in de keuken? Ja, meestal is ze wel blij met mij in de keuken. En wat voor lekkere dingen maak je nou allemaal? Want het zijn niet alleen taarten. Nee, ik maak taarten, maar ook cupcakes, brownies, andere kleine zoetigheden, maar ook toetjes. En er komt als het goed is nog van alles bij in de toekomst. En gebruik je ook verschillende smaken in je taarten? Ja, ik heb 2 smaken cake, vanille en chocolade. En als vulling kun je kiezen tussen banketbakkersroom, jam, lemon curd, karamel of chocomousse. Die maak ik allemaal vers. En in de toekomst gaan er vast nog wel smaken bij komen. En welke smaken vind jij het lekkerst? Ik denk chocoladecake met chocomousse vulling. Lekker. En wat wil je nu nog verder in de toekomst gaan doen? Ik zou dit nog wel willen voortzetten, denk ik. En misschien ooit een lunchroom of zo beginnen en dan met dit erbij. Nou Renske, zullen we een stukje van de taart proeven? Nee, dat is voor in de studio. Tot dan! Doei Renske. Nou jammer, dan moet ik nog even wachten. Tot ziens!